Koopman verkrampt of wel, ja. Kijk, als je die vuisten ziet komen. Ali raakt het hier. En Koopman probeert het. Je ziet, probeert wel, maar ja. Wat doe je tegen zo'n vechtmachine? Een beetje show erbij ook. En dan telkens, en Koopman, ja, hij heeft er geen antwoord op. Hier dan toch eens bij. En Ali, kijk. Laat het allemaal rustig liggen, Cooperman. En hier zien we nog eens dat snelvuur van Mohamed Ali. Jean-Pierre Koopman, die wist dat hij het in de eerste vier ronden een bijzonder plaats zou hebben. Dat is over het algemeen zo. Die begint hoop te krijgen. Die gaat nu meer naar zijn tegenstander toe. Maar Klee, die over een betere fysiek stempel is niet geschikt dan werd verwacht. Die dans van zijn tegenstander weg is erg mobiel. Er is hier helemaal geen sprake van dat laten zien. Mohamed had niet kunnen veroorloven. En terwijl Klee echt rond zijn tegenstander altijd met die linker plaag tot gedubbeld van rechts, links, weg tot de hoofd van Koopman. Die gaat weer, die gaat op de knieën.